Het is een bijzondere dij van Siets Wiersma van het Friesk Filmarchief. Hij haalt de film op van de trouwdij van Barend Boers en Mimi Dwinger. Die leidt in Amsterdam bij een van de dochters van het Breidspeer. Dit zijn ze. Dit zijn ze, ja. Super, bijzonder. 8 filmpjes. Ja. Het origineel van de trouwfilm van mijn ouders in 1939. Bijzonder. Alsjeblieft. 2 kleine doosjes, zo'n Ja. groot moment. Ja. De kwaliteit is uitzonderlijk, want de film is neerdraaid. Ze weet intussen wat erop staat, maar dus maakt je de beelden grote indruk. De sluier wordt haakt aan de heg. Maurice was de Zoon van de Zoon? oudste broer Ja. Ja. van mijn vader. Ja. Links en rechts Max, Max. En de Max jongste is later broer. vliegenier geworden. Ja, Ja, klopt. De trouwfilm houdt verder een uniek beeld van de Joodse gemeenschap vlak voor de Tweede Wereldoorlog. Maar een lidspad had de Holocaust oerlibben. Ek Barend en Mimi weten terug de vlechtjen te oerlibben. Maar het correcte verhaal komen de band pas te weten dat hij de mem net meer libje en een koffer iepen git. Daar leidt net alleen nog een trouwfilm in, maar ik verskaat documenten, foto's en brieven van het Breidspeer. Het verhaal van de koffer eindigt dus bij het overlijden van mijn moeder enige tijd daarna. Toen wij die koffer konden openen en daar hele belangrijke emotionele documenten in hebben gevonden. Hoe was dat om dat te vinden? In grote lijnen wisten we wat de vlucht was, maar daar werd nauwelijks over gesproken. Er werden genoemd de plaatsen waar mijn ouders waren geweest en verder werd er over gezwegen. Dus toen alles ons onder ogen kwam, toen ging er eigenlijk voor mij persoonlijk een wereld open. wat er in die koffer zat, het verdriet en de pijn zat in die koffer. Vertriet om familieleden en vrienden die in de oorlog vermoorden binnen. De koffer met verhalen is nou leeg en leidt in het jeddere huis van haar orden in Kan. Nu is de koffer opengegaan. Wat denkt u, wat zouden uw ouders ervan vinden? Ja, dat is moeilijk te zeggen, want ze hebben nooit met ons erover gesproken. Mijn vader, zoals mijn zus net zei, die het niet kon. En mijn moeder die het niet wilde. En dat, waar het mijn vaders familie betreft, dat het voor mijn vader ook zo pijnlijk moet zijn geweest dat hij zijn broers heeft willen overhalen, ook te vluchten. Dat zij dachten dat zij veilig waren en dat hij ze nooit weer heeft gezien.